los televidentes, personas que iniciar intere pensamento para llegar a un debate in Hollanda, de señor Jan Hoek, de directeur die Wereldomroep. U bent degene die dit hele idee naar voren heeft gebracht. Wat vindt u van deze dag? Ja, ik vind het geweldig. Wat je ziet is dat er wordt heel veel over elkaar gepraat en langs elkaar, maar veel te weinig met elkaar. Ja. Dus ik hoop ook dat dit een basis is voor meer. Het is nu hier in Nederland gebeurd. Hetzelfde debat vindt volgende week maandag in Luna Blauw op Curaçao plaats. En daarna kijken of we het op scholen kunnen krijgen. Het moet groter worden. Er moet meer met elkaar gepraat worden, want er bestaan verkeerde beelden. Net ook prachtige verhalen over hutspot. En uiteindelijk, we zijn niet hetzelfde. We worden ook niet hetzelfde. Ik kan niet dansen, u kunt niet schaatsen. Dat zal altijd zo blijven. Ik had het anders gewild. Dus, nou, ik in ieder geval ook. Ik had graag willen kunnen dansen. Maar ik heb een andere vraag. Zal de debatformule de beste formule zijn? Of is het omdat het zo persoonlijk is en heel emotioneel, dat we naar de dialoogformule moeten gaan? Ja, maar een debat is een dialoog tussen een kleine groep mensen. Dus ik zie dat verschil niet, zo eerlijk gezegd. Okay. Waar het om gaat is dat de samenlevingen te veel beelden van elkaar hebben die niet kloppen en die op te weinig informatie gebaseerd zijn. En je krijgt alleen maar betere beelden van elkaar. Je leert meer van elkaar door met elkaar te praten en daar ook interesse voor te hebben. Dus het is niet alleen meedoen aan het debat, maar het is ook dit op televisie uitzenden, waar de andere mensen het kunnen zien en ze toch ook weer hopelijk iets breder gaan denken. Ja. En meer de discussie en meer de dialoog aangaan. Ja, we zijn erg blij dat dit begonnen is. Wij van NOS-TV doen ons best ook dat in het Koninkrijk over belangrijke positieve zaken gesproken worden. Knelpunten ook goed worden aangepakt. En vooral met het feit dat wij met respect met elkaar om moeten gaan. En ik geloof dat dit heel belangrijk is om het proces van respect met elkaar te gaan. Dat is de basis onder alles. Kijk, als je samen wil leven, als je samen wilt kunnen werken, dan moet je respect voor elkaar hebben. En als je respect voor elkaar moet hebben, dan moet je elkaar begrijpen. En als je elkaar moet begrijpen, dan moet je dingen van elkaar weten en met elkaar praten. Het is de basis onder alles. Oké, wij van NOS-TV willen u bedanken dat u ook samen met NOS-TV en Migrantentelevisie in Amsterdam dit ook publiekelijk maakt. We gaan ook via RTV 7 dit zowel op UPC-kabel zetten en ook op onze internetsite. Ja, ik wil jullie bedanken, want kijk, we kunnen het wel bedenken en organiseren met veel dank aan Jefka. Maar uiteindelijk moeten meer mensen hier kennis van nemen en uiteindelijk misschien ook nog wel aan de discussie en de dialoog mee gaan doen. En daar is bijvoorbeeld NOS-TV heel belangrijk voor. Dus bedankt voor uw medewerking. Hartelijk bedankt en tot ziens. Graag gedaan. Kom maar met me viben, laat me je opviben. Draai die rippen los, laat die beat maar poppen. En kom maar met me viben, laat me je opviben. Draai die rippen los, laat die beat maar poppen. Breng die beat. Wat, hoe laat, wanneer je weet, kom het op stijl en ik ben er weer. Mijn bloed kan koken en ik heb het in. Vibe en shake, dan liet je weet. Het maakt niet uit of je niet kan dansen. Van de trein, dus je moet wel krassen. Het is niet altijd lekker weer, maar samen doen we het. Kom maar met me viben, laat me je opviben. Draai die rippen los, laat die beat maar poppen. En kom maar met me viben, laat me je opviben. Draai die rippen los, laat die beat maar poppen. Ga staan daar chillen, chickies willen staan daar trillen. Yo, kom die beats, dat die billen kunnen dillen. De energy is hoog, niemand kan die vibe killen. Yo, gooi je handen in de lucht, dan ga laag. Raak je tenen aan, hoe je dan. De vette hype en de vibe is live. Yo, kom maar, spring op en kom maar met me viben, laat me je opviben. Draai die rippen los, laat die beat maar poppen. En kom maar met me viben, laat me je opviben. Draai die rippen los, laat die beat maar poppen. Ga maar lekker los, laten we gaan pompen. Ga maar lekker los, lekker met je bits gaan bonken.